Zondagmiddag speelt FC Groningen de laatste wedstrijd van de eerste seizoenshelft thuis tegen Go Ahead Eagles. Bij winst gaat FC Groningen met een plek in het linkerrijtje van de Eredivisie de winterstop in. En dat na een slechte competitiestart. We doen eigenlijk bijna hetzelfde als begin van het seizoen. Iets anders gaan spelen, dat wel. Maar qua training en qua manier van hoe we willen spelen, gaat dat niet heel goed. Heeft ook te maken met de resultaten. Je hebt goede resultaten, doet wat met je zelfvertrouwen. En dat soort zaken zie je allemaal terug in het elftal. Mm-hmm. Het voetballen aan de bal gaat ook tegen tegenstanders die de ruimtes klein maken heel erg goed. Nou, counteren kunnen we al van nature heel erg goed, want deze groep voelt zich daar comfortabel bij. Nou, dat soort dingen maken prettig dat je nu ook dan het resultaat krijgt wat je wil. Mm-hmm. En dat je ook op de plaats staat waar je uiteindelijk naartoe wil. Afgelopen vrijdag won FC Groningen overtuigend van een verdedigend Roda JC. Mogelijk krijgt de FC zondag met Go Ahead Eagles een soortgelijke tegenstander tegenover zich. Ja, het is weer een, in die zin een moeilijke wedstrijd. Ik verwacht, je hebt een tegenstander die de ruimtes klein maakt en snelheid voorin heeft. Je kunt vergelijkbaar met Roda. Mm-hmm. Roda is misschien fysiek iets sterker, maar dat is bijna hetzelfde. Dus je moet ongelooflijk geconcentreerd zijn, je moet ongelooflijk scherp in je passen zijn. Je zult heel veel van kant moeten wissen, je zult ongelooflijk veel de zijkant moeten bespelen. Ja, dan moet je er omschakelen zodat je restdingen eruit haalt. In die zin is dat vergelijkbaar, alleen is weer een mooie opgave voor ons om dat te laten zien zoals we afgelopen vrijdag hebben laten zien. De Eagles behaalden in uitwedstrijden dit seizoen tot nu toe nog maar één punt. Toch kan de ploeg uit Deventer zomaar verrassen, want afgelopen weekend kwam landskampioen PSV thuis niet verder dan een schamele 1-0 overwinning. Hans Koning is toch maar een trainer die zijn elftal heel goed en leuk laat voetballen. Dat zou zomaar kunnen, dus we moeten overal rekening mee houden. Ik kan me voorstellen dat zij de ruimtes klein willen houden om vanuit de omschakeling eventueel iets te forceren. Nou, op beide dingen gaan we ons weer voorbereiden.